Dus zit in de crisis bij hem. Waarom? Ik ga jaren op een tuincentrum werken. En dat tuincentrum dat is failliet raken. Nu heb ik dus geen werk meer. En toen dacht ik, nou misschien mag ik het maar thuis doen. Proberen, in het lied. Nou ja, en ik ben nu thuis. Ik zwaar hier van mijn baan en ik doe dit er dus hobbymatig bij. Ik had een DHL-punt, dus hier worden dagelijks pakketjes gebracht en wij halen. Dus ik heb hele dagen meesken om me door. En dat vind ik heel leuk. Ja? Ja, dat vind ik heel gezellig. Dan was toch van een beetje praten. Ja, ja, als je één keer in een winkel werken gaat, dan vind je dat, dan maak je daar wel over. Even een praatje en even, ja. Of die. In juli begin ik ongeveer bij hem uit te zieken. En dan doe ik er lintjes of touwtjes aan. Zodat de kwekers weten, die bij hem, die maat klaarstaan. Nou, en ik ga ze begin van de week ga ik ze ophalen. Oké. Dan Ja. moest je zelf ook nog ophellen. Ja, met zelf ophalen. En ook nog uitgraven of zeg je? Nee, deze keer net. Oké. Dat scheelt soms waar ze wij komen. Ik ga wel verleden hier, had ik de Noordman bij hem, die moest ik zelf wel je zaagje. Nou ja, en dan lijst op een knibbels, dus dat is wel even een werkje. Ja, dat is best Maar pittig echt dan. wel mooi, hè? Ja, hè? Ja. Ja, juist weer druk. Ondanks dat het heel meer waar weer en de BM hier omwaait op de hemelijn, weer heel druk. Ja. Nou, de groene vingers die heb ik van mijn beppe. Mijn beppe die heet ook Menke. Nou ja, die wie ik altijd op niffelen en ontwaan. Ja, daar had ik dat wel wat van. Mijn beppe die wordt 23 december 99 jaar. Nou, ze is op het heden net zo fit, maar normaal dan breng ik haar een zak vol groen. Ja? Ja. En mos, en oase, en takken. En dan maakt het ze hele mooie kriesstukken. Ja, grappig, hè? Ja. Ja. Ja, Wout. Maar is dit de mooiste tijd van het jaar voor jou? Ja, maar ik vind de jestek altijd wel heel mooi. En ik vind de maaitijd met alle bloemballen vind ik mooi. Ja. Dus ja. Maar Jerk is deze tijd van het jaar is echt om het meeste te maaien. En dat is wel leuk. Nou, ik heb het begin onderdoor. Senne komt er ook naar bij. Nou, nog wat meisken, hè? Want Ja. dit is net heel druk nou. Nee, ze staan al bij het voetbalveld. Ja. Alle jeugdvoetballen nog.